Goeie. Met dank aan de Leeuwarder Telegraaf is het Friese volk met de landen kwam in de eindeloze soap die we in 1984 al beleven hadden. De Friese plaknamen. Die kranten die vonden ik uiteindelijk een paar mensen die wel even crimineren wonen, doet op de verkiezingslijst van de FNP een paar plaknamen verkeerd staveren wienen. En als je dat gecrimineerd dan dankbaar en breed uit in de kranten zetten, dan is het zomaar een item. Dat is geen goed Fries woord, maar dan weet je precies wat ik bedoel en daar gaat het om. Vanzelfs is het sleeuw dat ze op het partijbureau van de FNP net goed jongen hadden naar wat de kandidaten zelfs op hadden brief gezet hierin voor het geerstallen van de list. Maar diezelfde Leeuwarder Telegraaf die schreeuwt neer Friesland, maar altijd Friesland. En schreeuwt alle plaknamen in het Nederlands, die officieel Fries binnen. Dan mij krijgt die kranten zeker net suggereren dat Soks wil samat op een listje dat de FNP naar Den Haag stuurt. Het is harde schuld dat de Friesen net op een hoogte bracht binnen mij dat beleerd. En ze dienen 1984 al ruien en ruien. Gewoon Friesen die tuin erin, die toch dat het wichtig wie dat de plaknamen Fries wien. En ik dat het bestuur Fries praten maar wil het volle wichtiger is dat ze willen dat de taal volwaardig bestaan blijven kan. Ze ha in de tijd in die domme soap net eens alle instanties aan de Friese kant kregen. Dat hier ik net terug geweest. De GPS in mijn auto had ik altijd nog de Hollandse namen. En die broek ik wel, want anders dan kom ik net te plak. Maar ik wek je hem nou al, dat mocht Soeboer in de kamer komen, dan is zijn eerste opdracht om Friestalige plaknamen in alle GPS-systemen in te vieren. En dan komt daar weer acties in en dan hebben we op de hulpboel weer in de betiezing. Krijg eens toe. Het gaat dan net over de inhoud van de intussen volwassen worden FNP, nee, het gaat weer over de boetekant. Eer bij Soeboer, eer bij FNP.